Ja, dames en heren, heel hartelijk welkom even bij deze videoopname die wij van Video TV Culemborg toch tussendoor even gaan maken. En dat is eigenlijk met de activiteiten die op 5 mei dus plaatsvinden. En dat is hier in Zennewijnen. Het is trouwens dit jaar ook voor de eerste keer dat we dus daarvan een tv-item maken. En er is dadelijk ook iets op muzikaal gebied. En er komt ook een dropping met een of ander vliegtuig vanuit de oorlog, zeg maar. Die toen de tijd gebruikt werden. Het is nog niet bekend welk toestel erover komt. Maar misschien als dat lukt, hebben we daar straks ook beelden van. En er is ook natuurlijk, zoals ik net al zei, iets op muzikaal gebied. Daarbij is het ook zo natuurlijk dat wij proberen om verschillende aspecten hieruit in beeld te krijgen. Om natuurlijk een volledige tv-item te maken. En daarbij is het dus ook zo dat we proberen een paar mensen te vragen voor de interviews. Want misschien, als het lukt, proberen we ook een paar mensen te vragen om daar voor de interviews eraan mee te werken. Goed, in ieder geval dan gaan we snel beginnen met dit programma. Nogmaals, allemaal van harte welkom. En misschien zit er nog wel iets bij wat misschien voor u leuk naar voren komt. Dus dan gaan we snel beginnen met deze tv-item. We'll be right back.
mighty men were standing by the sheriff's side. And when the sheriff said, I'm sending you to jail, Wild Hair raised his head and cried, oh, give me land, lots of land on the starry skies above. Don't fence me in, let me rise in the wide open country that I love. Don't fence me in, let me be by myself in the evening breeze. Listen to the murmur of the cottonwood trees. Send me on forever, but I ask you please, don't fence me in. Just turn me loose, let me straddle my old saddle underneath the western sky. On my cayuse, let me wander over yonder till I see the mountains rise. I want to ride to the ridge where the west commences. Gaze at the moon till I lose my senses. And look at hobbles and I can't stand fences. Don't fence me in. Wildcat Kelly back again in town, was sitting by his sweetheart's side. And when his sweetheart said, come on, let's settle down, Wildcat raised his hand and cried, oh, give me land, lots of land on the starry skies above. Don't fence me in, let me ride through the wide open country that I love. Don't fence me in, let me be by myself in the evening breeze. Listen to the murmur of the cottonwood trees. Send me on forever, but I ask you please, don't fence me in. Just turn me loose, let me straddle my old saddle underneath the west wind sky. On my cayuse, let me walk the road beyond until I see the mountains rise.
dames en heren, zoals ik u al vertelde, zouden we ook natuurlijk een interview proberen te krijgen vanwege 5 mei van dit jaar, ook vanwege de bevrijding na de Tweede Wereldoorlog. En ik heb iemand kunnen vragen die dus misschien zelf de Tweede Wereldoorlog meegemaakt heeft. En daar gaan we even een gesprek mee hebben. Wil je je heel even voorstellen? Ik ben Paul Beers. De Tweede Wereldoorlog meegemaakt is een te groot woord. Maar ik ben van 1935 en was dus toch wel in het laatste oorlogsjaar 9 jaar. En daar heb ik een paar toch wel behoorlijk pittige dingen meegemaakt. En heeft u het... u vertelde al, u bent van 1935. Ja. En u heeft dan toch wel redelijk bewust de Tweede Wereldoorlog meegemaakt. In ieder geval het slot, ja. Wij hebben het zelf niet heel erg slecht gehad in de oorlog. Dus het is niet zo dat wij van bloembollen hebben moeten eten. Of dat mijn vader, zoals veel huisvaders, op fietsen met houten banden naar Noord-Holland reden om met spullen van de boer mee naar huis te komen om voldoende eten te hebben. Dat was bij ons niet het geval. Maar ik woonde wel op de grens van Voorburg en Den Haag. En heel dicht dus bij het Zuiderhoutkwartier van Den Haag, wat ernstig gebombardeerd is door de Engelsen nota bene op 3 maart 1945. Dus toen was ik nog 9,5 jaar. En toen heb ik vanuit het raam in Voorburg waar wij woonden, op ongeveer een afstand van 500 meter aan kilometer, heb ik de rookwolken en de gevolgen van die enorme bombardement gezien, wat er dus op dat bezuidenhoutgeweer plaats heeft gehad. En vooral heb ik dus langs ons huis, want dat was namelijk de grote invalweg van Utrecht naar Den Haag, heb ik vanuit Den Haag een grote kolonne mensen die dus die brand en dat bombardement ontvluchten, heb ik voor ons langs zien lopen en met karren en met kinderwagens om het vegenlijf te redden, zeg maar, en dat bombardement te ontkomen. En heeft u zelf ook last gehad van de Duitse patrouille eigenlijk, zeg maar, met inval of zo? Of heeft u zelf ook Duitsers in huis gehad? Ja, daar heb ik een heel pijnlijk voorbeeld van. Dat is namelijk op 1 november 1944, dat was dus aan het begin van de hongerwinter, toen was er net een zusje van mij geboren. En mijn vader, die was dus een veertiger, eind 30, die hoorde bij de arbeidseinsatz. En die moest dus eigenlijk worden, die werd opgehaald. Er was een razzia waarbij alle mannen die daarvoor in aanmerking kwamen, het eind van de oorlog dus naar Duitsland moesten om allemaal maar dus daar te werk gesteld te worden in de wapenfabrieken. Heeft u zelf ook nog wel last gehad van de hongerwinter in de periode 44-45? Ja, dat ga ik nou juist vertellen. Niet van de honger, dat geluk hadden wij dat niet zo was, maar mijn vader dus die werd bij een razzia opgehaald en wij hadden toen al 5 kinderen en er was net het 5e kind was geboren. En er waren Duitsers die binnenkwamen om mijn vader dus, die een zogenaamd Ausweis had, omdat hij astmapatiënt is, zou die zogenaamd niet mee hoeven. Maar daar hielden ze helemaal geen rekening mee. Dus mijn vader moest zich klaarmaken om weggevoerd te worden. En toen heeft zich iets heel bijzonders voorgedaan. Alle kinderen stonden op die trap te huilen. En eigenlijk onze vader, wij stonden op de trap, de 4 kinderen die er al waren en mijn moeder met de 5e baby in de arm. En toen was er een Duitser die zei, las den man hier blijven. Die heeft over zijn hart gestreken en die heeft gewoon gezegd van, wat ik zeg, laat die man hier blijven. Dit kan ik niet aanzien om een vader van zo'n groot gezin af te voeren. En toen was ik dus net 9. En die zin is mij bijgebleven. Las den man hier blijven.
Dat is wel een hele sterke herinnering. Ja. U heeft uw vader wel gekend eigenlijk nog voordat hij eigenlijk afgevoerd zou worden? Ja, als je 9 bent, dan ken je ja zeker wel. Ik was de oudste. Ik was de oudste trouwens van dat gezin. Dus wij... die heb ik heel goed gekend in die tijd en ook nog lang daarna natuurlijk, jawel. Ja. Is er nog meer familie van u eigenlijk door de Duitsers afgevoerd die bijvoorbeeld bij een concentratiekamp daar naartoe moesten? Nee, concentratiekamp was natuurlijk echt voorbehouden aan, zal ik maar zeggen, aan de Joden. Of aan mensen die dus verzetswerk hadden gepleegd en werden gestraft. Nee, daar is bij ons echt geen sprake van geweest. Nee. Heeft u zelf ook Joodse onderduikers gehad of ook niet? Nee, ook dat niet. Nee. Het was helemaal niet aan de orde. Nee. Hoe was het voor u toen op 5 mei 1945? Nou ja, toen was ik dus... Wat ik al zei, dus nog steeds 9,5. En dat was dus een enorm feest waarvan ik me vooral herinner dat er in de buurt van net waar Den Haag begon en tussen het gebombardeerde Bezuidenhoutkwartier en het niet gebombardeerde stuk had je dus zowel een kerk als de scholen waar wij naartoe gingen, maar ook een groot voetbalterrein, VUC, VUC heette dat. En die hadden dus hele grote velden. En op die velden werden door de geallieerde vliegtuigen Zweeds witte brood en melkpoeder naar beneden gegooid. Zodat er dus onmiddellijk een hele feestelijke begin van de bevrijding was. Wat gepaard ging dus met lekker eten en nuttig voedsel enzovoort. Ja, en u vertelde al dat u zelf ook in de Tweede Wereldoorlog echt wel, ja, zelf bewust, zeg maar, bepaalde dingen meegemaakt heeft daaruit. En heeft u ook zelf nog wel eens moeten schuilen eigenlijk als er een bombardement was? Wij hebben zelf niet hoeven schuilen. Nee, in Voorburg waar wij waren is er niets voorgevallen waardoor dat moest. We hadden natuurlijk wel, net als alle woningen, dat je op tijd dat je verduistering moest hebben. Dat alle ramen waren afgeschermd met zwarte gordijnen, zeg maar. Dat heb ik meegemaakt. Alle dingen die iedereen moest. Maar geen schokkende dingen meegemaakt. Alleen dat... Ja, dat bombardement in de verte en die stroom die langs ons huis kwam. Hey, hoe is dat eigenlijk voor u nu eigenlijk, als u nu kijkt van de afgelopen aantal jaar op 4 en 5 mei? Ja, daar ben ik in zoverre bij betrokken dat ik dus nu hier ben komen wonen, terwijl ik eigenlijk uit Amsterdam kom en uit Den Haag. Zijn wij hier in de Betuwe komen wonen en woon ik hier vlakbij een monument wat is opgericht ter herinnering aan de oorlog van mensen die de Waal, want ik woon nu aan de Waal, over moesten steken met om Joden of gevangen genomen Engelse vliegers veilig aan de overkant te krijgen. Want wij woonden nog in het door de Duitsers bezette gedeelte en aan de overkant van de Waal waren dus al de Engelsen en de geallieerden die daar de baas waren. En in zoverre ben ik dus nu extra betrokken geraakt bij het verhaal wat hier in deze regio speelt. Want Tiel, waar ik dus vlak naast woon, is een sterk gebombardeerde stad geweest. Ik heb ook trouwens wel gehoord dat Tiel in de oorlog ook bijna helemaal weggevaagd is, hè? Dat lijkt mij overdreven, daar ben ik niet bij geweest. Er is flink gebombardeerd, maar helemaal weggevaagd. Nee, dat is, het werd beschoten. En er zijn dus stukken die geraakt werden, maar het is niet gebombardeerd. Er is niet zoals in het Bezuidenhout in Den Haag echt een vanuit de lucht een bombardement plaatsgevonden. Wat dus een hele groot stuk aan een heeft geraakt. Maar wel geschud. Ja. Oké, okay, in ieder geval Paul, heel hartelijk bedankt voor de medewerking even aan dit programma. Die wij van Video TV Culemborg eigenlijk aan het maken zijn. Okay. En heel misschien zie ik jou nog wel een keer. En nogmaals, heel hartelijk bedankt. Oké, graag gedaan zeggen we dan, hè? Dankjewel.
Ja, dames en heren, en dit was dan even een interview met een gedeelte, een verhaal uit de Tweede Wereldoorlog. En vooral ook in de periode 44-45. Geen keuze. Weet jij dat niet? Nee, ik ben buiten.